Ik ben christelijk opgevoed, ja. Keer Nou, niet? Maar... Doe al. Ik ook. Huh? Ja, doe En ook. doe? Ik ook. Ja, naar een Rooms-Katholieke voetbalvereniging gegaan. Wat tegenwoordig niet meer Rooms-Katholieke voetbalvereniging is. Maar dat van oorsprong wel. Naar ik een ook. katholieke basisschool. Ik ook, ja. Gero? Weet ik niet. Geen idee. Anne Frank. Ja, serieus. Ze hebben de basisschool, ja. Ja, de Anne Frank schaal. Random historische figuren op Anne Frank. Hannibal. Charles de Groete. Charles. Nee, de Anne Frank schaal. Karel de Groot is trouwens niet gek ver van hier geboren trouwens, hè? In haar stal. Moest hier ook door stal. de boekenkast Sjoal binnen, ja? De zag die schaal niet liggen. We moesten door de boekenkast.